Welkom bij Kikker TV. In Sluis werd er voor de eerste keer een Classic Volkswagen Car Meeting gehouden. Het verliep allemaal heel goed en ruim 70 auto's waren er om geshowd te worden. Kikker TV is gevraagd om hier ook bij te zijn. Kun je vertellen waarom je Classic Car Meeting georganiseerd hebt in Sluis? Om de liefhebbers van luchtgekoelde wagens, Volkswagens vooral, de kans te bieden om auto's te laten zien aan het publiek en onderling natuurlijk ook gezellige sfeer te creëren. Waarbij we elkaars auto kunnen bekijken en ideeën op kunnen doen. We hebben een aantal bekers en daarnaast hebben we zelfgemaakte prijzen voor auto's met onder andere lage vering, dus die heel laag op de grond liggen met airride, zonder airride. En we hebben een speciale prijs voor de auto die de verste afstand heeft afgelegd naar onze meeting toe. Ik ben sinds een jaar of 7 liefhebber van kevers geworden, omdat ik ooit op een kevermeeting in Middelburg, Zeeuwse keverdag ben geweest. En er is eigenlijk een beetje de ziekte, zeg maar, de goede ziekte begonnen om ook een kever aan te schaffen. Ik heb deze auto gekocht in een aantal jaren geleden, een jaar of 10 geleden, in een depot waar er staat. En ik heb een jaar of 4, 5 gedaan over de restauratie. En dit is het resultaat geworden. Waarom heb je voor zo'n autootje gekozen? Nou, ik heb altijd al een bus willen hebben. Ik ben eigenlijk grootgebracht met een bus. Mijn oude lui. Ja. Als klein kind zat je er al in en dan op een gegeven moment krijg je die kick. Ja. En dan gaat het over van vader naar zoon. Ja. Dus zodoende wilde ik een bus hebben. Ik heb er meerdere, maar dit is wel het juweeltje eigenlijk. Op letten, originaliteit, wat nog? Het onderhoud van de lak, dus of het echt wel een beetje blinkt, of er niet te veel beschadigingen in zitten, of die een beetje schoongemaakt is natuurlijk. En we hebben ook categorieën voor speciale wagens, dus dan kijken we echt of het er uitspringt. Rotary Club West-Vlaanderen organiseert op 31 augustus 2013 de derde editie van de Lange Strangentocht. Een 15 kilometer lange wandeltocht langs 15 strandpaviljoens, vanaf Katzand tot Bresjes. Mijn naam is Harriet Dees en ik zit in de organisatie van de Lange Strangentocht, die op haar beurt weer georganiseerd wordt door Rotary Club Oostburg. Opening met Lange Strangentocht voor de editie 2013. Dat
is een wandeltocht langs alle 15 strandpaviljoens die we hier hebben. En bij elk paviljoen is er onderweg wat te doen. Dus het is niet alleen een wandeltocht, maar het is eigenlijk de bedoeling dat er een hele dag plezier en vermaak is voor iedereen. Er zijn spelletjes, er is een levend standbeeld, er is een quiz, er is heel veel muziek. Misschien wel leuk om te vertellen dat er bij één paviljoen zelfs een paar scholieren van het Swin-college aanwezig zijn om vandaag een harpconcert te verzorgen. Nou, dat vinden we echt fantastisch. Juist ook omdat we vorig jaar het Swin-college hebben geholpen. Dus dan komt het nu weer heel mooi terug. En voor de rest is er volop hilariteit en plezier te beleven de hele dag door. Hallo, Kijk TV. Ik ben Hortense Filmine van Co van Ritten van Zeef en ik ben gymnastiekcoach. En dat betekent dat je bij mij en mijn lieve buurvrouw Rachel gymnastiekoefeningen kunt bekomen. Albert, je wilt wel lekker gymnastiek? Albert, wat gymnastiek bij mij? Dan kom je op de televisie. En waarom organiseren jullie dat? Rotary wil iets betekenen voor de samenleving, zowel op internationaal niveau als op nationaal niveau, maar ook regionaal. En dit is ons project voor regionale fundraising, wat geld oplevert. En in dit geval dus voor de reddingsbrigade in Oostburg. Zij zijn heel hard aan het sparen voor een nieuwe reddingsboot om die hier te kunnen gebruiken. En wij willen ze daarbij een steuntje in de rug geven. Ja, we zijn een brigade met alleen maar vrijwilligers. En we moeten het hebben van giften, van bijdragen, sponsoring, etc. En dit is een prachtig initiatief. Dus daarom waren we hartstikke blij dat we werden uitgekozen als een goed doel voor de Lange Strangentocht dit jaar. Zijn jullie dit gaan? Als oefening voor oktober, voor de bosmarathon. En gaat het goed tot nu toe dan? Gaat prima. Een beetje minder wind had gemogen, maar het gaat prima tot nu toe. Bent u ook aan het lopen? Ja, ik ook. Vanaf Bresjes naar van Katzandband naar Bresjes. Heel sportief? Ja. En waarom bent u mee aan het lopen? Gewoon omdat het leuk is. Ik zou echt niet denken als je al best wel ver bent gelopen met je. Want ik zou denken als ik nog maar 3 kilometer heb gelopen eigenlijk. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Gaat niet zo goed, mevrouw? Ik heb een blaar kapot getrapt. En nu pas op het eind? Halverwege nog heel veel zeer te doen. En nu is hij maar behandeld weer. Hij bloeide helemaal en nu is hij helemaal ingepakt. Ah, en u heeft hem wel uitgelopen? Ik heb het einde weggehaald. De initiatiefnemers en de organisatoren van de Lange Strangentocht hartelijk bedanken voor dat wat ze voor ons gedaan hebben vandaag. En de inzet van alle vrijwilligers die dit tot een succes hebben gemaakt. En we zijn hartstikke benieuwd natuurlijk wat er uitrolt aan het eind van de rit. Dus dat is nog even spannend en daar wachten we nog even op. Komt er volgend jaar weer eens de Lange Strangentocht? Zeker weten. Noteer maar alvast in de agenda's allemaal. Laatste zaterdag van augustus komt de 4e editie van de Lange Strangentocht. In Katzand is er dit jaar een nieuwe christelijke camping geopend. Wij van Kikker TV wilden graag weten wat het verschil is tussen een gewone en een christelijke camping. Dus gingen wij een kijkje nemen. Kan je even aan de kijkers thuis even voorstellen? Ja, ik ben Eddie Bakker. Ik kom geboren in Zuid-Afrika van Nederlandse ouders.
En ik werk nu hier voor de week op de camping de Battled Katzandbad. En dat is wat ik hier nu doe. Ja. Kan je uitleggen wat een spreker eigenlijk is? Nou, een spreker hier op een camping betekent dat jij 2 keer per week of 3 keer per week heb jij een uur waar je samenkomt waar je over levensthema's gaat spreken. Dingen levensvragen die men heeft. Waarom ben ik hier? Wat doe ik hier? Kan ik God leren kennen? Kan ik zijn stem begrijpen? En zo meer. Zou je even willen voorstellen aan de kijkers? Dat wil ik. Ik ben Bas Hoeman. En wat is precies je functie? Ik ben de beheerder van de Battled. En wat is de Battled precies? De Battled is een christelijke camping hier in Katzand. En dat is eigenlijk gewoon normaal kamperen, maar met een christelijk programma. Waarom heb je voor een christelijke camping gekozen? Ik zelf heb niet voor een christelijke camping gekozen, maar mijn opa en oma zijn in de Achterhoek begonnen. En zij hebben er een christelijke camping van gemaakt. En sinds dit jaar hebben wij in Katzand ook een camping begonnen met hetzelfde christelijke karakter. Kunt u even voorstellen aan de kijkers? Ja, ik ben Harold Nieborg en ik sta hier met mijn gezin, vrouw en 2 kinderen op camping de Battled hier in Katzand. En waarom heeft u voor de Battled gekozen? In onze vriendenkring zijn er aardig wat vrienden die ook in Zellenhelm op vakantie zijn geweest. En we hebben er heel veel positieve verhalen over gehoord. Ook wat voor invloed het op de kinderen heeft. Het stukje christelijk onderwijs. En wij hebben via Facebook hebben een link gekregen dat de camping hier ook is geopend. En we hadden zoiets van, we gaan dit jaar eens proberen. Vinden jullie het leuk hier op de Battled? Ja. En waarom vinden jullie het leuk? Omdat er heel veel te doen is en ze houden je steeds bezig en het is gewoon heel leuk om te spelen hier. Nou, verder wel. Ja, omdat we bij de bunker hebben we een hut gemaakt van pellets en dat vind ik wel leuk. En hebben we ook een schommel bij gemaakt. Nou, dat vind ik eigenlijk ook wel leuk dat we zo'n hut hebben gebouwd en dat we daar ook in kunnen schommelen. En de bunker vind ik ook wel leuk, want daar kan je ook echt in en bij de meesten niet. En in Nieuw-Zeeland is ook echt heel veel te doen en op de Battled ook. KiKi-TV mocht bij de Gasta zeilwedstrijd filmen. Met een rubberen boot tussen de zeilers en op de sleeboot waar het startsein werd gegeven. We zijn nat geworden, maar kwamen met prachtige beelden thuis. Gastrazeiling is een zeilwedstrijd georganiseerd voor boten van allerlei lengtes. Maar die krijgen volgens het IRC-meetsysteem een handicap toegediend. En een handicap betekent dat eventueel de laatste boot best wel eerst kan worden. Dus het is een handicap, dat is een verrekening van de gezeilde baan met het aantal minuten dat ze erover doen of uren. En dat wordt dan weer verrekend met de handicap. En dan heb je de uitslag en dan kunnen ze zien of ze 1, 2, 3 of 4 zijn. Deelnemers komen uit Frankrijk, België, Italië, Duitsland en de Verenigde Staten. We gaan zo eerst even iemand naar de zeilboot brengen. Die had nog een examen in Zeebrugge af te leggen. En die gaan we dan eerst naar de Capella brengen en dan gaan we met het veld mee om te filmen en foto's te maken voor jullie. Startsein, dat is een hele procedure natuurlijk. Hè. Er zijn een aantal klassen, ik denk een 4 klassen.
En die worden met bepaalde kleuren aangegeven. En iedere start is een aparte klasse. 10 minuten voor de start dan wordt er een vlag gehesen. En die procedure die wordt afgeteld tot op een minuut. En op de minuut gaan we verder naar de seconde toe. En vanaf 10 seconden wordt afgeteld. En rond 0 gaat er een kanonschot af. En dat is effectief de start dan. 4, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, right, you can sail away and find serenity. Oh, the canvas can do miracles. Just you wait and see, and believe me. Sailing takes me away to where I've always needed to be. Dream the wind to carry me. Soon I will be Deze week is de Zeeuwse fotocursus Photo Academy begonnen in de time-out bij het Swingcollege in Oostburg. Wij waren erbij. Deze week is er een nieuwe fotografiecursus gestart in Oostburg bij het Swingcollege. KikkerTV ging hierbij een kijkje nemen. Wat is de reden van de cursus? De reden van de cursus is rechtstreeks, komt die voort uit het terugtrekken van de subsidie voor cultuureducatie die gegeven werd aan de Stichting Welzijn. En de Stichting Welzijn organiseerde allerlei cursussen en activiteiten in de Hoekzak. En die zijn nu allemaal komen te vervallen en daaronder viel ook de cursus fotografie. En omdat we ervan uitgaan dat er voldoende belangstelling is voor fotografie, zelfs heel veel, hebben we gemeend zelf fotografiecursussen op te moeten starten. Met wie heeft u de cursus opgestart? We hebben met z'n tweeën de cursus opgestart, Hajo Hofman en ik. En voor wie zijn de cursussen precies bedoeld? We hebben het genoemd, en ga ik even terug naar de naam, we hebben het genoemd Zeeuwse Fotoacademie. We willen daarmee aanduiden dat we meer willen dan alleen maar een basiscursusje waarbij je leert op welke knop je moet drukken en welk programma je moet instellen. Dus we willen uiteindelijk mensen die inhoudelijk met fotografie bezig zijn, maar je moet natuurlijk eerst weten hoe je gereedschap doet. Wat is je ervaring of achtergrond binnen fotografie? Ik ga graag op reis en ik heb daar altijd foto's gemaakt met een compactcamera. En nu wil ik eigenlijk meer ervaring opdoen. Waarom doe je mee aan de fotografiecursus? Vooral om meer gebieden van fotografie te leren kennen. Ik weet alleen fotografie op reis, maar niet bijvoorbeeld hoe je mensen een mooi portret van moet maken. Wat is je ervaring of achtergrond binnen fotografie? Ik maak altijd foto's met compactcamera's, met hele kleintjes. En nu wil ik met grotere camera's werken met verwisselbare lenzen.
waardoor je dus mooiere foto's kan maken. Waarom doet u mee aan deze cursus? Ik wil de foto-indeling verbeteren. Dat gaan we leren op de cursus. De gevorderde cursus, of de behandelingscursus heb ik al gedaan. Ik ben nu aan de volgende bezig dan. En ja, op die manier mooiere foto's te maken. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken En tot volgende week.